bij het altijd weer spannende spel Wie is Wie? Met het masterpanel bestaande uit... De man die ook vanavond weer op het puntje van zijn stoel zit, Jacques d'Ancona. De altijd uitgeslapen Irene Moors. Waar haalt hij het vandaan? Henny Huisman. En zie haar alweer genieten, Sjoukje Hoijmaier. En mag ik dan nu aandacht voor de gastvrouw van Wie is Wie, Caroline Tensen. Een hele goede avond allemaal en graag heet ik u weer van harte welkom bij Wie is Wie, alweer de 30ste aflevering, eerste jaargang. Nou, de spelregels zijn inmiddels wel bekend. De panelleden zijn natuurlijk ook bekend. Alhoewel ik hoop, Henny, ga je niet weer zoveel paniek zaaien als vorige week? Ja, er zijn heel veel reacties gekomen. Nou. Ik vond het eindelijk leuk programma. Het was echt een beetje de grote verwarring. Nou, het was maar een grapje natuurlijk. Ja? Maar aangezien je ook toch graag wel eens wat van me over wil nemen, zou je misschien straks even tekstje van de kandidaten voor willen lezen? Dat je het even kan voelen wat ik altijd door moet maken elke week. Weet je wel, ze daar staan en dan vertel ik wie ze zijn. Wil je dat? Dan moet ik dat wel hebben dan. Ja, dan krijg je het. Oh, dus dat het gele kaartje? Ja, daar kijk ik nooit naar. Ja? Moet ik dat wel doen? Ja? Maar is dat leuk, denk je wel? Ik weet het niet. Nou, we gaan het... Ligt eraan hoe leuk jij het doet? Ik doe het heel leuk, denk ik. Oh, nou, we gaan het afwachten. Goed, hier zijn de eerste kandidaten. Meneer 1, wat is uw naam? Mijn naam is Jan Verloop. En meneer 2, wat is uw naam? Mijn naam is Jan Verloop. En wat is uw naam, meneer 3? Mijn naam is Jan Verloop. Henny? Mijn naam is Jan Verloop. Niet jouw stem, ook gewoon eigen stem. Mijn naam is Jan Verloop en ik ben atleet. Hoewel ik het hardlopen pas laat ontdekte, heb ik in deze sport alle medailles gewonnen die er maar te winnen zijn. Van wereldkampioenschappen tot de Olympische Spelen. Was getekend Jan Verloop. Goed. Keurig in trainingspak. Heren, welkom. Irene. Die heeft nog steeds een kaartje zo. Ja, zit er helemaal in. Wil je het nog één keer doen anders? Dus ja, maar ik heb het idee dat ik er niet geschikt voor was. Ja, je deed het hartstikke goed. Ja, denk ik, kom zo zenuwachtig over. Nee, helemaal niet. Mijn naam is Jan Verloop. Ik had altijd gedroomd om de opvolger te zijn van, weet die man ook weer van vroeger? Van wie van de drie? Herman Emmink, ja. Paavo Nurmi. Hoe zegt u dit? De opvolger van Paavo Nurmi uit Finland. Dat wou je zeggen. Zal ik maar beginnen? Oh. En wie is dat, meneer 3? Wat deed u, meneer? Hardlopen. Ja. Ah. Oh. Meneer 2, welke afstand is uw specialiteit? Welke afstand? Fabril. Was of is? Is nu? Is nu 10 à 5 kilometer. 10 à 5 kilometer. En meneer 1, heeft u veel prijs al gewonnen? Dat hoorde ik Henny net zeggen. Ja, zeer veel. Heeft u ook een hele grote beker, meneer 2? Die heb ik wel. Ja, en van welke wedstrijd was dat, de grootste beker die u heeft? Dat is van een wedstrijd hier in Nederland geweest. Ah. En meneer 3, waar hangt uw prijzenkast? In één van de kamers. In één van de kamers? Ja. Ja. Nou ben ik ook af en toe eens aan het hardlopen en dan krijg ik zo pijn in mijn zij. Ja, ik ook altijd. Ja, dat ook? Ja, stopt ook. Ja. Nee, maar ik blijf volhouden. Maar meneer 1, heeft u dat ook wel eens? Nooit geen last. Nooit gehad? Nooit geen meneer 2 ook niet? Allemaal niet? Weet u wel wat het is, meneer 2? Ik weet het wel. Ook niet? Ja, wat is het? Dan hebt u te snel een grote afstand gelopen. Dan moet je langzaam opbouwen. Oh. Dat is de hele kneep. En meneer 3, als ik dat nou toch heb, hè? En ik wil toch even doorlopen. Kan ik daar iets tegen doen? Het beste is dan opnieuw te beginnen. De meeste hardlopers die beginnen te vlug een lange afstand te lopen. Je moet langzaam opbouwen. Langzaam opbouwen. Ja. Meneer 1. Ja, goed. Bent u een... U traint vaak, hè? Buiten ook en zo. Als het regent gaat u ook gewoon lopen? Jawel. En meneer 2, waar gaat u dan trainen? Waar ja? Als u buiten gaat lopen, is het misschien een bos of zo? Op een weg. Op een weg. Ja, op het zand. In een van de kamers op een weg. Ja, heel goed. Erg makkelijk. Die hebben goed getraind, deze heren. Jacques, loop jij wel eens hard? Van stapel. Nou, voor mij geldt het oude spreekwoord hardlopers zijn doodlopers. Nummer 1, bent u lid van de KNAU?
Jawel. Wat is dat, de KNAU, meneer 2? De Koninklijke Nederlandse Atletiek Unie. Heel mooi. Meneer 3, waarom lees ik toch nooit iets over u in de kranten? Is dat mijn fout? Ontgaat me dat? Waarom gebeurt dat niet? Ik denk dat het bescheidenheid is van de persoon. Oh, ja. Mooi. En nummer 1, bent u wel eens in Studio Sport geweest? Wat zegt u? Bent u wel eens in Studio Sport geweest? Studio Sport? Jawel. Oh, ja. Ja. Nummer... Nou, lang aarzelen, ja, wel. Nummer 2, hoe voorkomt u blessures? Voorkomt u blessures? Ja. Door voor een wedstrijd dus kalmpjes aan in te lopen, te stretchen. En gekke dingen te doen. Ja. Nummer 3, ik wou u graag vragen bij de Olympische Spelen van Barcelona. Bent u dat ook van de partij? Helaas niet meer, maar ik ben het wel geweest in Denemarken. Ja. En in Berlijn, meneer 1, waar werden toen de Spelen, werden deze in Berlijn ooit gehouden? Hebt u deelgenomen, klopt dat? In Berlijn? Ja, ja. Waren, ja, ja. Ja, daar was u erbij, hè? Ja. Waar was dat precies in Berlijn? Waar werden ze gehouden? Nou, dat weet ik niet. Nee. Ik zou het absoluut niet weten. Ach, zou ik ook niet meer zitten als ik u was, helemaal niet. Dank u wel. Goed. Sjoukje. De man met de hamer, bent u die wel eens tegengekomen? Jawel. Wat is de man met de hamer, meneer 2? Ja, die heeft dan zo'n groot ding in zijn hand, hè? Ik vind het jullie helemaal... Maar waar staat de man met de hamer voor, meneer 3, eigenlijk? Die staat ervoor dat je dus zo ver gelopen bent en dat je eigenlijk moet stoppen met lopen en niet meer verder kunt. Dat je niet meer verder kunt? Ja. En wat is dan de pijngrens, meneer 2? Als je daar, je hoort atleten altijd praten over de pijngrens, waar ze dan doorheen moeten. Wat is dat dan? Ja, dat is, ik geloof, een tekort aan melkzuur, heeft mijn dokter eens verteld. Ja, ja. En als je spierpijn krijgt, hoe heet dat zuur wat dan in je spieren zit, meneer 3? Nou, nee hoor. Dat heet melkzuur. Nee. Oh, nou, goed. Ja. Mijn kinderen noemen dat melksappen. Ja? Ja. Henny? Meneer 2, hoe oud... Hoe oud was je toen u wereldkampioen werd in Brussel? Hoe oud was je toen? In Brussel? Ik ben nooit je wereldkampioen geweest. Nee, dat was namelijk in Berlijn, dus dat was een strikvraag, heel goed. Oh, wat gemeen! Ja, dat mag toch ook een keer een strikvraag, de 30e aflevering. Maar het was... Meneer 1, uw zoon, heb ik gelezen, vond dat u te dik werd op een gegeven moment. En die zei... Pap, u moet gaan, pap, dus klinkt dan zo vol ook meteen, maar ik bedoel, papa, u moet gaan afvallen. Weet u hoeveel kilo u nou afvalt tijdens zo'n looppartijtje? Oh, dat wil ik wel weten, ja. Ja, ik weet het, ik heb het opgezocht. Nu, bedoelt u toen ik begon? Ja, u begon omdat uw zoon zei, je wordt te dik, ja. Pap. En dan in een paar jaar tijd was ik een 10 kilo afgevallen. Ja. Maar, dat is heel leuk dat u dat zegt. Een paar jaar tijd. Want veel mensen denken dat ze gaan lopen, dat ze dan alles kwijtraken. Maar dat gaat heel langzaam. Hoeveel kilo is er nu af sinds die tijd, meneer 2? We hebben het over diezelfde zone. Ja, ja. U begrijpt het spel. Bijna 10 kilo. Ja, ja. Oh, dat doet u gewoon. Oh ja, dat doet u gewoon. Ja, ja, precies. Wat is nou de oudste klasse der veteranen, meneer 3? U zit zo glunderend te kijken, zo van, ik kan zeggen wat hij wil, maar ik heb al die prijzen in de kast. En hij zit daar met zijn dikke pens achter het deskje. Hè? Hoeveel? De leeftijd, die is tot aan je dood gaat. Oh. Tot aan je dood. Ja, het heeft in één keer een droevig klankje. Ja, ja, het is echt... Een hele beroemde... Er is geen leeftijd voor... Dus. Ja, ik moet u eerlijk zeggen, je zou je verhaast schamen als je in de auto voorbij rijdt en je ziet ja, oudere dat, mensen. Inderdaad. Dat zo vind fantastisch ik, doe het eens. Ja, ja, wij zijn misschien oud van leeftijd, maar niet van lopen. U loopt me ongetwijfeld uit, maar dat is helemaal niet moeilijk. En meneer 2, wat ik graag wil weten is... Ik wil het nog weten. Ja, het was, u hoeft niet meer te antwoorden hoor, heren. Want Henny gaat door, maar u hoeft echt niet te antwoorden. Want we kennen hem al een beetje na 30 afleveringen. Heel charmant, maar hij gaat door. Wat nu gedaan? Ja, jullie drie sportief. Hebben allemaal weer de tijd gehad om vragen te stellen aan deze atleten. En jullie moeten je keuze alweer maken. Iedereen is heel resoluut.
Want wie is nou die echte atleet? Op leeftijd mag ik daar wel bij zeggen. Is dat meneer 1? Misschien is het wel meneer 2. En meneer 3 heeft ergens in die kamers zijn bekers staan. Tja. Jacques, je bent ontzettend aan het twijfelen. Nou. Dat doe je nooit. Ja, dit programma heeft een twijfelaar van me gemaakt. En als ik deze drie buitengewoon sportieve heren zie die absoluut niet te kwalificeren zijn als jonge taaien, maar wel als oude taaien. Ongelooflijk waarschijnlijk veel harder lopen dan ik ooit nog zal doen. Dan moet ik zeggen dat ik ze sportief vind, interessant vind, heel erg goed in het ontwijken van vragen. Meneer Drie die roept van in één van zijn kamers, woont dus waarschijnlijk in een Rian Landhuis en heeft in één van zijn kamers de beker staan. Meneer 2 die stretcht op de zandweg en meneer 1 die doet net alsof hij zich niet herinnert, maar die denkt bij zichzelf, ga jij maar lekker. Ik kies toch nog alles bij genomen voor meneer 2, maar in feite nauwelijks zonder enige redelijke motivatie. Goed, nou, Irene. Ja, meneer 3, die ziet er heel gezond uit. Volgens mij doet u veel aan tuinieren. En ja, dat verhaal inderdaad met een van die kamers. Volgens mij weet je precies waar je prijzenkast staat als je een prijzenkast zou hebben. En meneer 1 houdt niet zo van sport, want hij kijkt ook niet naar studiosport. Dus vandaar dat ik toch naar meneer 2 ga. Want ja, dat is hem dan, denk ik. Meneer 2 ook. Oh, ik heb heel iemand anders. Nou, ja, meneer 1 woont in een drive-in woning. Die loopt elke ochtend naar de auto en dat is alle sport wat hij doet. Ik zie. Oh. Een prachtig pak heeft hij aan, maar dat trap ik niet in. En meneer 2 die loopt alleen maar hard als zijn vrouw achter hem aan zit of de belasting. Maar nummer 3 dat is een echte sportman. En ik hoop dat ik op die leeftijd die u nu bereikt heeft, die leeftijd zelf ook zo goed en sportief en gezond eruit zou zien als u. Dank u wel. Goed, eenmaal meneer 3 voor Henny. Sjoukje. Ja, meneer 3, daar zeg je natuurlijk meteen van die is het, hè? Die heeft ook een beetje dat tanige. Ja. Hè? En dat kwam ook zo kwiek die trap af. Dat is iemand die zijn hele leven veel aan sport of zo gedaan heeft. Maar ik denk niet dat het hem is. En meneer 2, die wist wel van de man met de hamer, maar... Ik denk van, joh, we zijn er toen ook zo ingevlogen met die veilingmeester, weet je nog wel? Oh ja, van een paar weken terug. Ja, weet je nog wel? Toen dachten we ook, oh, die is het vast niet. Ik denk dus gewoon alleen al daarom dat het meneer 1 is. Oh ja? Ja. Goed, dat betekent dat eenmaal de keuze op meneer 1 is gevallen, twee keer op meneer 2 en één keer op meneer 3. Met andere woorden, het is gewoon weer spannend. Ja. Hè? Je zit helemaal nagel te bijten, Henny, van. Hè? We gaan het vragen. Nou, dat wil ik best doen even, ja. Goed, Wil, de echte Jan Verloop. Dan nu opstaan. Hartstikke goed. Meneer 2, wie bent u? Ik ben Martin van der Staak. Ik ben een oud collega van de heer Verloop. Ik heb een vreselijke hekel aan lopen. En mijn hobby's zijn muziek en kanaries kweken. Ah. Meneer 3, ik dacht echt dat u het was. Maar wie bent u echt? Mijn naam is Frans Beggers. We zijn alle drie collega's van hetzelfde bedrijf waar we gewerkt hebben. Wij wonen ook alle drie in Best. En ik heb verschillende hobby's. En de grootste hobby is tuinieren. Kijk, wie zijn het? Ja. Meneer Verloop, moet u er nou veel voor laten om te lopen? Meer als jongere atleten? Nou, het veel voor laten is niet juist. Je moet er veel voor doen. Ja. Maar met als je ouder bent. Dat wel, maar met alle respect, is het nog wel verantwoord dat u nog zo bezig bent of is het juist goed? Ja, het is 100% verantwoord, hè? Ja. Als je maar blijft trainen. Je moet niet van de ene dag op de andere dag beginnen met 5 kilometer te lopen. Nee. Als je dat 4-5 keer in de week doet, en dat doe ik nou van mijn 57ste jaar af. Nee. Dat is absoluut verantwoord. Het is veel minder gevaarlijk als dat iemand die
nooit gelopen heeft en nu wat wil gaan doen. Ineens. Ja, en dat gewoon in één keer gaat doen, hoe oud hij ook is. Ja. Ja. Nou, ik vind het echt toch een prestatie. En maar u ziet er alle drie zo gezond uit. Dus wat dat betreft was het erg moeilijk. In ieder geval gaat er maar 500 gulden vanaf. Heel goed gedaan. Nou. Met 2500 gulden gaan jullie naar huis. Veel plezier. Goh, bordjes mogen weer weg. Je bordje mag weg. Ja, heel goed, Sjouw. Hartstikke goed. Leuk, hè? Je moet toch wel wat hebben, hoor, hè? Gewoon als je nog zo actief bent. Heel goed. We gaan kijken wat de volgende drie kandidaten doen. Mevrouw 1, wat is uw naam? Mijn naam is René van Os. En uw naam, mevrouw 2? Mijn naam is René van Os. Mevrouw 3, wat is uw naam? Mijn naam is René van Os. Mijn naam is René van Os. Ik werk als grimeuse voor televisie, theater en commercials. Ik heb de meeste bekende Nederlanders al onder handen gehad. Maar het panel hoort daar toevallig nog niet bij. Was getekend René van Os. Ik zit al meteen te kijken of ik ze echt niet ken. Jullie nee, ook niet, ja. Hè? Ja hoor. Nee. Nee, nee. Nee, hè? Nee. Maar goed, daar is ook over nagedacht natuurlijk. Jacques, ga je gang. Ja, ik was even verrast. Ik was nog vol bewondering. Maar daar gaan we dan. Ik zal iets proberen. Met welke handeling, mevrouw 1, begint elke tv-make-up? Voor de grimeur ten alle tijden met de handen wassen. Ja, en daarna, mevrouw 2? Dan begin je met het aanbrengen van een basis-make-up. Ja. Mevrouw 3, doet u ook iets aan bijvoorbeeld het woord camouflage, zegt u dat wat? Altijd. Ja? Waarom zei u dat niet, mevrouw 2? U was nog niet zo ver. Ik was nog even niet zo ver. Ja, dank u wel. Mevrouw 1, ze willen mij een snor geven, ik speel een rolletje. Hoe doet u dat? Dat ligt eraan. De meeste snorretjes die wij maken, die knopen wij eerst op filmtulen. Om hem zo, zeker voor televisie, zo echt mogelijk eruit te laten zien. Ja. Dan hebben wij de mastix. Daar, vervolgt u het verhaal als mevrouw 2, dank u wel mevrouw 1. Die mastiek die brengen we op en die laten we heel even wat indrogen. Dan wordt die gewoon geplakt. En dank u wel mevrouw 3. Luister, als u die snor er nou weer af moet, hoe gaat dat? Hoe doet u dat? Heel vervelend, met aceton. Een heel vervelend goedje. Ja, heel erg. Hebt u ook make-ups waar mensen allergisch voor zijn, mevrouw 2? Kan dat ook voorkomen? Ik gebruik ze persoonlijk niet. Nee, dat komt dat een keertje voor, mevrouw 1? Dat komt wel eens voor, maar dan is er altijd een alternatief. Ah, ja. Wat is het bekendste boek in uw opleiding, de vakliteratuur, mevrouw 3? Niet specifiek vakliteratuur, volg. Ja. Mevrouw 2, welke make-up heb ik nu op? Hoe kunt u dat karakteriseren? Te veel. Meneer Huisman, bent u mevrouw 2? Dank u. Mevrouw 2. Ik wil dat ik antwoord nog. Ja. Ik zou dat even van dichterbij moeten bekijken, maar ik heb wel een idee. Welk idee had u dan? Het zouden twee make-ups kunnen zijn. Ja. Ik denk een pancake misschien. Ja. Goed, oké, dank u wel. Sjoukje. Ikke. Jij wordt vaak opgemaakt. Ja, hè? Heel vaak. Hoe vindt u dat ik opgemaakt ben, mevrouw 1? Keurig. Keurig. En nu, wat vindt u, mevrouw 2? Ik vind dat keurig. Ja, en u, mevrouw 3? Keurig. Keurig. Ik ben keurig. Oh, en wij, en Irene en ik? Die houden zich lekker op de vlakte, hè? Allemaal dezelfde. Wat is nazenkit, mevrouw 3? Nazenkit, dat is een speciale neuzenkit. Daar kunnen we inderdaad de snorren mee wegreinigen. Wat denkt u dat nazenkit is, mevrouw 2? Het is inderdaad een kit, een beetje kneedbaar materiaal. En wat kun je daar dan mee doen? Wat veranderingen mee aanbrengen. Wat voor veranderingen, mevrouw 1? Bijvoorbeeld een neus of een kinnetje. Ja. Als u dus bijvoorbeeld met mastiek een snorretje geplakt heeft, hoe drukt u dan die snor op het gezicht vast? Doet u dat met uw handen, mevrouw 2? Ik moet eerlijk bekennen, soms gaat dat wel eens met de handen. Maar ja, over... en er is ook iets anders waarmee je dat kunt... Officieel gaat dat met een dons, met een speciaal een verloer dons. Ja, ja. En doet u het daar ook mee, mevrouw 1? Ik doe het altijd met een dons en die... liefst zo warm mogelijk. En wanneer ik dan niet een warmtebron heb, dan hou ik hem even tegen de lamp. En wat is een plakrand, mevrouw 2? Een plakrand kan onder een voorrand van een pruik gebruikt worden. Ja, dat is een plakrand. Wat is een trends, mevrouw 3? Want u heeft ook pruiken gemaakt, neem ik aan. Ja hoor, die maken we altijd zelf. En wat is een trends? Trends is een manier van knopen. Een manier van... En hoe ziet zo'n trends er dan uit eigenlijk? Want wat moet ik me daarbij voorstellen? Is dat een stukje haar, een los stukje? Hoe ziet het eruit? Kunt u het een beetje zo laten tekenen? Heeft het tegen mij? Ja, maar één. Ja. Dat is een soort weefgetouw.
Het zijn eigenlijk twee standaardjes met draden. Daar maak je het net zo. Dank u wel. Toch is het wel altijd muisstil in de studio als jij vragen stelt, hè? Ja, dat is natuurlijk. Dat vind ik wel een compliment. Nee, dat vind ik een compliment. Men wil ook weten wat jij wil weten, toch? Blijkbaar. Ja. He? Weet je, Henny, dan moet jij dit even vragen. Oh nee. Oh ja. Vraag dat nou even. Wat doe nou? Ja. Henny, nee, stommert! Nou. Jenny, dan geeft hij al het antwoord, de oliekoek. Oh, bij jou staat de antwoorden erbij. Ja, natuurlijk. Ik moet toch zelf weten. Dit schrijf ik toch zelf op, anders kan ik toch niet zien. Henny. Anders kan ik het toch niet controleren. Jij hebt dus maar gewoon vragen en geen antwoorden. Dus je zwamt maar wat. Dat dacht ik al die tijd al. Ja, dat is inderdaad waar. Maar het maakt het programma erg aangenaam. Denk je? Mevrouw Twee, kijk, de mini-playbackshow en de soundmixshow, daar gebeurt nogal wat in. Hè? Ik heb daar een vaste ploeg die dat voortreffelijk doet. Caroline met de meiden, die doen werkelijk fantastisch werk. Dat zou u denk ik alle drie ook wel willen doen. Hè? Er is veel aan te doen. Want die meiden vinden het leuk. Kijk, wat wij op hebben, wat Jacques vertelt, dat is een beetje gedoe om niet te glimmen. En dat houdt het een beetje mee op. De dames zitten ietsje meer op. Maar dat is niet het echte werk. Het echte werk is om iets te creëren. Dat mag ik toch van u aannemen? Dat klopt. Als u alle drie wil knikken, graag. Mevrouw Twee, wat zou u nou bijvoorbeeld aan de wijnvlek van Gorbatsjov willen doen en kunnen doen? Ik noem maar wat. Ja, dat is toch heel menselijk. Ik vind de wijnvlek van Gorbatsjov zo prachtig. Daar zou ik helemaal niets aan willen doen. Daar wil u niks aan doen. En wat zou u nou bijvoorbeeld mevrouw 1 willen doen? En wat krijgt de meeste aandacht bij Cyrano de Bozerac? Cyrano de Bozerac. Nou, die moet je zeker zo houden. Wat is de meeste aandacht? Waar? Als ik hem zelf moet maken, dan moet ik daar eerst even goed research voor doen. En even heel goed kijken hoe ik hem zou moeten maken. Ja, maar mevrouw Drie, wat is nou zo kenmerkend aan Cyrano? Zijn litteken. Nee, zijn neus, hè? Ik dacht meer het litteken. Cyrano heeft een hele grote neus, dacht ik. En als u nou van twee Pieter van Vollenhoven zou sminken, welke aandacht krijgt hij dan? Nou kan ik natuurlijk iets over zijn oren gaan vertellen, maar ik zou hem gewoon heel mooi eerst camoufleren en zijn basismake-up geven. Nee, de oren niet, zijn handen, hij is pianist namelijk. Ach ja. Ja, dat zijn wat strikvragen. Oh. Ja. Jij dacht dat het van het onzin was wat ik zei. Ik heb nog hartstikke leuk hoor. En je tijd is om. Henny? Weet je het nu dan? Het is weer voorbij. Ik weet dat ze zijn alle Henny, drie. Het is voorbij hoor. Tadadada. Ja, het is al geweest. Zal ik maar gewoon doorgaan? Ga maar door, vraag maar wat. Iedereen, vraag door. Wie is de vrouw 1? Als u nu make-up moet doen in een heel warm land, dat echt het gutst er eigenlijk meteen weer af. Is er iets aan te doen? Wat gebruikt u? Nou, er is vrij weinig aan te doen. Het enige is dat we dan toch altijd een pancake gebruiken om hem heel goed matterend te houden. Ja. En dan toch zoveel mogelijk bijpoederen. Eigenlijk hetzelfde als wanneer een acteur toch wel heel openmatig transpireert. Ja. En mevrouw Twee heeft een opleiding gedaan voor gymeuse. Hoe lang was die? Die houdt eigenlijk nooit op, maar is in mijn geval 5 jaar geweest. 5 jaar, mevrouw Drie natuurlijk ook. Ja. En wat was uw examenopdracht? Een typetje. In mijn geval Keisha, onder meer. Maar de opleiding bestaat uit 4 gedeeltes. Haarwerken, grim, special effects, theater. Ja, ja. En mevrouw 1, hoeveel verschillende kleuren basis zijn er eigenlijk? Dat kan ik u niet zeggen, want we mengen alles zelf. Alles wordt zelf gemengd. Ja, en mevrouw 2, make-up wordt een beetje aangepast op kleding, toch? Onder andere. Ja, als iemand nou steeds andere kleren aan moet trekken, wat doet u dan? Dan werk je onder andere de lippenstift steeds een beetje in de kleur bij. Ja, maar dus de ogenschaduw blijft dan hetzelfde, mevrouw Drie? Nee, ook zoveel mogelijk wat aanpassen. Echt blauw naar blauw en niet naar groen. Ja, maar mevrouw 1, wat zijn de meeste, ik kom er niet meer uit. Nog een keer. Kleuren die dan een beetje gebruikt worden als iemand zich heel vaak verkleedt. Nou, dan probeer je een zo goed mogelijke basis te krijgen. Ja, maar in de kleuren ogenschaduw wil ik graag weten. Ja, dat is heel moeilijk te zeggen. Dat is nou anders. Ja, laat maar zitten. Ik dacht dat dat bruin was. Naturel tinten, dacht ik altijd. Tinten. Ik zeg zelf. Hoeft er niet? Ja. He? Ja, hoeft het wel. Ja, heb ik ook altijd. Ik wil altijd bruin, joh. Ah, ja. Altijd. Het is 1. Nou, dan, je kan het ook goed hebben. He? Nou, ik zou je vertellen. Sinds ik ben ooit, ook 10 jaar geleden begonnen met televisie, maar dat potje met wallenpasta wordt steeds groter voor mij, hoor. Erg, hè? Ja. Dat noemen ze wallenpasta. Camouflage. Goed. Goed, even niets meer over de wallenpasta. De keuze moet weer gemaakt worden. Het is heel erg.
Niet vrij van je neus, Irene, want dan gaat de make-up eraf. Ja, heel gek is dat ineens. En wie is die echte grimeuze? Is dat mevrouw 1? Is het mevrouw 2? Er werd veel gevraagd. Wist ook bijna alles te antwoorden. Mevrouw 3 wist de opleiding keurig op te splitsen. Ze kijkt me geen van 3 aan. Jammer is dat, hè? Kan je er nog iets uit opmaken? Jacques. Mevrouw 3, u bent voor mij toch de juiste keuze. Ik kan niet zeggen qua type, want bestaat er niet in het grimeringsvak. Dat zijn allemaal buitengewoon verschillende vrouwen. Daar is gelukkig geen model voor. Maar u wist ongelooflijk veel. Mevrouw 3. God, stilte meteen. We zijn onder de indruk. Mevrouw 3. Toch raakte mevrouw 3 wel een beetje in paniek bij de vraag over het boek, Jacques. Ik ga naar mevrouw 2. Mevrouw 2, voor Irene. Henny. Mevrouw Dries, ik zal zo zeggen waarom ik denk dat u het niet bent. En mevrouw 2, dat zal u ook zo duidelijk worden waarom ik u niet gekozen heb. Omdat ik kies voor mevrouw 1. En dan kan mevrouw 2 en 3 kunnen dan niet zijn. Ja, ja, je zei het goed. Mevrouw 1 voor Henny. Sjouk? Ja. Volgens mij is mevrouw 3 niet, omdat ze niet wist wat nazekit was. Wat je daar nou eigenlijk precies mee kon doen. Die wou dat op een snor smeren. Nou, dat lijkt me lekker hoor, een snor vol met nazekit. Dus mevrouw 3 is het volgens mij niet. En mevrouw 1, die is inderdaad volgens mij iemand die in een hele chique parfumerie staat. En mensen de meest beeldige dingetjes aan verkoopt. Ik denk gewoon dat het mevrouw 2 is. Gewoon mevrouw 2 voor Sjouk. Dus dat betekent dat 2 maal de keuze op mevrouw 2 is gevallen. Eenmaal op mevrouw 1 en eenmaal op mevrouw 3. We gaan het vragen. Wij komen er weer achter binnen enkele seconden. Wil de echte René van Os dan nu opstaan? Het zijn toch weer de dames die de meeste verstand van make-up hebben, hè? Heel goed, Sjouk, Irene. Ja, joh. Hey, Irene, hè? Ja. Hoef je helemaal niet trots op te zijn of verstand van make-up hebben. Ja, het is gewoon een lekker dat je het niet hebben kan. Het is gewoon kinderzin. Ja, heel natuurlijk. We gaan even kijken, mevrouw 1, wie bent u? Ik ben Anneke de Raaf. Ik ben een zusje van René. Ik ben moeder en heb 2 heerlijke zoons. En ik ben freelance medewerkster op de jaarbeurs in Utrecht. Oh. Mevrouw 3, wie bent u? Ik ben Marianne Bueno de Mesquita. Ik ben ook helemaal niet met het grimeervak te maken. Ik ben ook sinds kort moeder van een klein dochtertje. En ik werk parttime in een zeer exclusieve damesmodezaak in Utrecht. Oh. Goed, hè? De Bueno de Mesquita? Dat is mijn schoonvader. Is dat uw schoonvader? Ja. Dat is een man die ik zeer respecteer. Doe de hartelijke groeten. Begrepen, zal ik doen. Okay. Dank u. Leuk. Oh, wat leuk. Ja. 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 Goed, we gaan nog even naar een nee. Wat is nou naze kit, hè? Was het, hè? Naze kit? Naze kit. Nou, dat is dus een soort van... Ja, maar van... Oh, ik wou het even aan... Blijkt niet, hoor. Maakt mij niet uit. Nee, even aan René. Nou, naze kit is inderdaad een soort... Het lijkt een beetje op kinderklei. Ja. Het is een kneedbaar goedje waar je inderdaad neuzen en kinnen mee verandert. Oh, tijdelijk nee. Echter. Tijdelijk. Als je het er weer afhaalt, is het weer een klontje klei. En dan... Hey, René, wat is nou nog het enige wat je ontzettend graag zou willen maken bij iemand? Nou, wat ik al wel eens doe, vind ik heel erg leuk. Echt special effects. Dus afgietsels maken van mensen, maskers uitschuimen. Mm-hmm. Dat soort dingen. Dus dan giet je eerst helemaal iemand zijn gezicht? Ja, dan maak je eerst eigenlijk een hoofdje van iemand zijn hoofd in gips. Ja. En daar, dat is een best wel ingewikkeld proces. Maar daar maak je dan uiteindelijk kleien daar, boetseer je daar een masker op wat je hebben, zou willen hebben. En dat schuim je dan weer uit. En nou ja, proces. Dat is dus echt te werk. Dat voor vind jou. Ik geweldig. Oh, leuk. Nou, in ieder geval, 2 keer 500 gulden gaat er maar vanaf, dus er blijft 2000 gulden over. Gefeliciteerd en succes met jullie beroep allemaal. Dank je. Tot ziens. Bedankt. Nou, dat was hem alweer. Ik vind dat zo snel gaan. Ja. Vinden jullie dit ook of niet? Ja. Ja, ik wilde eigenlijk, het lijkt me leuk. Ik wil u graag uitnodigen om bij de grote finale van de Soundbox Show mee te helpen. Want dat lijkt me heel erg leuk om te doen. Aan wie vraagt u dat? Dat vraag ik dan aan de echte. Ja. Heel graag. Aan de echte. Want die andere 2, ja, daar heb ik helaas dan niks aan. Hè? Dat geef ik niet. Ja? Ja, neem ik graag spreken we af. Heel leuk. Ja, dat is leuk. Ja. Ja.
Henny, je bent eigenlijk wel een lieverd, hè, jij, hè? Dat vindt mijn vrouw ook. Ja, nou, ik vind het ook. Wij allemaal. En mijn moeder ook. We zijn er gewoon allemaal volgende week weer. Nou, we hopen u natuurlijk ook. We zijn er weer met een nieuwe aflevering van Wie is Wie. Dag!